Ik ben Janette en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Vandaag heb ik voor jullie een hele grote naked shop vlog. Dus als je er heel veel zin in hebt, zou ik het heel erg leuk vinden dat je een duimpje omhoog doet en abonneert op mijn kanaal. En dan heel veel kijkplezier. Ik heb dus een mega groot pakket mogen ontvangen van Naked. En ik ga lekker alles in deze video laten zien. Ik heb ook een kortingscode. Met Janette20 krijg je 20% korting. Maar ik zal ook alle linkjes en alle informatie altijd even in de beschrijving zetten. Dus dan kan je daar ook rustig een kijkje nemen. Dus we gaan maar lekker snel beginnen. Het is ook lang geleden dat ik zo'n soort video heb gefilmd. Ik heb wel echt wat zomeritems gekocht. Maar ook gewoon wat andere dingen wat ik heel erg leuk vond. Maar ik ga het gewoon allemaal lekker laten zien. Ze hadden echt hele leuke dingen. Als eerste heb ik een heel leuk jurkje. Ik heb namelijk een heel leuk lila jurkje met kleine witte bloemetjes. Ik heb deze in een maatje 36 omdat het model een 36 aan had. En ik dacht, ja, ik ben niet slanker dan het model. Dus ik denk dat ik deze maat wel nodig heb. Dus ik hoop dat die gaat passen, want de zijkant is niet heel stretchy. Dus ik ben benieuwd. Normaal heb ik ook een S of een 36. En qua broeken wel meestal een 38. Dus dat is dit hele leuke jurkje voor in de zomer. Ik vind het lila jurkje echt prachtig. Doordat hij een rits heeft, sluit hij hier echt mega mooi aan. En dan heb je gewoon echt een taille en is het niet zo'n zak. En ik vind hem eigenlijk ook wel een mooie lengte. Hij had wel iets korter gemogen. Maar nu met mijn witte benen maakt het niet heel veel uit. Ja, heel erg leuk jurkje. En ik vind dat dit ook heel erg mooi is. Dit is niet te veel. En ja, gewoon echt super leuk. Dan als tweede heb ik een geel topje. Ik moest van mezelf ook wel dingen met kleur bestellen. Dus dat heb ik gedaan. Deze was volgens mij ook maar echt iets van 15 euro. En de stof voelt echt super goed aan. Het is dus een top waarvan je dit zo om je nek doet. En ik vond dat wel heel erg leuk. Ik denk dat dit niet gaat doorschijnen, want de stof is echt helemaal prima. Ik heb deze in een maatje S. En ja, ik denk dat dit gewoon gaat passen. Ik denk ook dat het net over je BH heen komt. Dus dat is wel fijn. Want ja, je moet wel even goed kijken als er een BH hier bij aan gaat doen. Maar hij is wel echt super leuk. En ook als je bruin bent, denk ik dat dit kleurtje echt heel erg mooi is. Dit is het gele topje. Ik heb er nu even een BH onder. Dus het ziet er misschien een beetje rommelig uit. Ik vind de kleur heel erg leuk. Maar hij is voor mij echt een beetje te groot. Dus ik zou deze aanraden een maatje kleiner te nemen. Want doordat hij een beetje te groot is, ziet het er een beetje gek uit. Terwijl ik de kleur wel heel erg leuk vind. En zonder BH is het niet mooi om te dragen. Dan zie ik als derde nog een topje, denk ik. Dat is namelijk dit witte topje. Ook weer echt een hele fijne dikke stof. Het is wel een beetje een warme stof omdat hij wel dik is. Deze is ook in een maatje S. En deze ook echt zo'n heel leuk nekje, zo heel erg hoog. Ik denk eigenlijk dat het wel heel erg luchtig is, omdat dit open is. Heel erg leuk, gewoon boven een spijkerbroekje. Ja, gewoon helemaal ideaal voor vakantie. Ik ben heel erg benieuwd hoe deze staat. En ik ga deze ook zeker meenemen op vakantie. Een klein beetje zo'n ribbelpatroontje. Je moet de BH eventjes wegdenken, maar ik vind het wel echt een super leuk kraagje. Ik heb er nu een witte BH onder, schijnt een heel klein beetje door. Ik vind hem wel heel erg leuk. Het valt me ook op, want ik heb nu al heel veel gepast, dat de topjes allemaal best wel lang zijn. Ik heb nu natuurlijk ook wel een high-waisted broek aan. Maar alle topjes zijn best wel lang. Dus als je dat fijn vindt, zijn deze topjes zeker een aanrader. Je had deze ook nog in heel veel andere kleurtjes. Iets in het beige. Volgens mij is dat hetzelfde topje, denk ik. Nou, ik moet even kijken. Dat is namelijk, oh nee, dit is een heel ander topje. Dit is zo'n asymmetrisch topje met één zo'n mouw. Heel erg leuk. In een beige kleur. Ik vind deze kleur beige dus heel erg mooi. Deze heb ik ook weer in een maatje S. Hij is wel best wel kort. Dus daar moet je rekening mee houden. Het is weer echt een hele dikke stof. Dit soort topjes kan je echt prima op Naked bestellen. Omdat het altijd een hele dikke stof heeft. Ik vind meestal die jurkjes wel een beetje polyesterachtig. Maar deze vind ik heel erg fijn. Ik wilde kijken waarvan het is gemaakt. Maar ik kan het even niet zo snel vinden. Maar heel erg leuk voor als het heel lekker weer is. Ik moet wel even een goede BH gaan kopen om al die topjes aan te kunnen. Dit topje zit echt super lekker. Ik moet er nog wel even een goede BH bij fixen. En ik vind het ook niet zo mooi dat ik nu nog best wel wit ben. Want hier zie je nu helemaal die bandjes hiervan. Maar ik vind het wel heel erg leuk effect dat die zo loopt. Het is gewoon echt een beetje anders. En ik vind de kleur beige ook heel erg mooi. Dus dit is zeker een aanrader, dit topje. De stoel voelt ook echt super lekker aan. Dan zie ik een super leuk jurkje. Ik dacht dat deze in het groen was. Even kijken. Nou, dit was het jurkje, maar hij leek een klein beetje groen. Ik zal de foto anders wel in beeld plaatsen. Maar hij is nu eigenlijk gewoon echt een beetje zebra printje. Wel heel erg leuk.
Maar ik dacht dus eigenlijk dat het een beetje een groen, ja, een heel klein beetje een groen kleurtje was. Maar dit is een beetje meer wit met zwart. Ook heel erg leuk. Ik heb deze ook in een maatje 36. En wat ik dus echt zo leuk vind aan deze jurkjes is die onderkant en dat zo getrapeerd is. En dan zeker als bij mij is de onderkant niet echt super smal. En dan vind ik dat gewoon heel erg mooi als dat een beetje geplooid is. En dat ziet er eigenlijk altijd wel wat beter uit. Hij heeft dus wel lange mouwtjes, dus misschien voor in de avond als het wat kouder is. Echt een super leuk jurkje. Nou, dit jurkje is echt mijn fave. Ik vind het echt jammer dat hij niet met groen is, omdat ik wel zo'n kleurtje een beetje heb. Maar ik vind dit gewoon heel erg mooi, omdat je dan, ja, je ziet er gewoon niks in. Hij sluit lekker aan, hij is lekker luchtig. Nee, dus dit is echt mijn favoriet. Ik ben hier echt super blij mee. Oh ja, dan had ik als volgende. Ik wist niet zo goed of dit leuk was. Maar dit zijn van die hele dunne parelkettingjes. En ik dacht dat het wel heel erg leuk is bij je bikini. Ik vond het er wel leuk uitzien. Kijk, het zijn dus echt hele dunne parelkettingjes. En ik dacht, hoe leuk is dat dan als je het zo omdoet bij je bikini? Het zijn het dubbele. Oh nee, maar je kan ze wel. Het zijn er gewoon twee. En die kan je dan heel erg leuk met elkaar combineren. Of je kan er eentje weggeven. En dan is die gewoon een beetje in een wit kleurtje. Heel erg leuk. Dan heb ik een zwart topje. En volgens mij lijkt die dus heel erg op dit topje. Ik vind deze heel erg leuk. Maar volgens mij is deze het gewoon in het zwart. Oh ja, hij is echt bijna precies hetzelfde. Heel erg leuk. Welke maat is dit? Hij ziet er een beetje groot uit. Oh, dit is een S. Ik denk dat dat wel moet passen. En dan is het echt zo'n off-shoulder top. Maar ik denk dat je hem ook zo kan dragen. Hij lijkt dus heel erg op de top die ik nu aan heb. En dan kan je deze dus wat strakker trekken aan de onderkant. Nou, dat kan hier dus ook. Heel erg leuk. Ook leuk op een spijkerbroek. Of ja, dit kan je ook wel dragen als het iets minder warm is. Maar ik vind hem wel heel erg leuk uitzien. En de stof voelt eigenlijk ook weer prima aan. Echt een beetje stom, maar ik heb sommige dingen echt de verkeerde maat ingeschat. Want dit is eigenlijk ook weer net een beetje te groot, omdat dit dus eraf valt. Dus deze moet ik wel zo dragen. Ik vind hem verder wel echt super leuk. Heel erg leuk topje. Ik vind het ook heel erg leuk dat hij dit heeft en dat je dat zelf gewoon kan verstellen. En hij lijkt heel erg inderdaad op het witte topje die ik al heb. Dan zag ik nog een heel mooi satijnen jurkje. En dit wordt echt of heel mooi of echt vreselijk. Want bij dat satijnen zie je vaak echt heel erg alles er doorheen. Ik had hem ook in het zwart gezien, maar ik mocht van mezelf geen zwart kopen. Dit is het stofje en de kleur vind ik echt prachtig. Ik vind groen echt heel erg mooi. Hij lijkt nu een beetje bruin, maar hij is wel echt groen. Zet het erop. Nou, ze noemen hem meer taupe. Bij deze vond ik ook weer echt dat hij er groen uitzag op de... Nou, ik ga het even aan jullie laten. Nou, geen idee, want op de foto staat dat hij green is. Maar deze is dus nu een beetje bruin. Op zich niet heel erg. Maar hier staat dus ook de kleur taupe. Terwijl ik hem wel in het groen had. Maar er staat helemaal geen taupe bij. Nee. Nou ja, in ieder geval het is dus een beetje een bruin-groene kleur. Wel echt heel erg mooi. Dus ik hoop dat hij mooi gaat staan. Ik heb deze in een maatje 36. Ja, en dit moet ik gewoon echt aandoen voor ik dit kan beoordelen. Maar anders is het ook weer echt heel erg leuk voor in de avond. Oké. Dit is het jurkje. Ik weet niet zo goed wat ik ervan vind. Dit zit in ieder geval veel te strak. En ik moet er ook een andere BH onder. Maar dat lukt hem allemaal niet. Dus ik vind dit een beetje raarder nu uitzien. Alsof dit groter is dan dit. Ja, ik vind het op zich, het idee vind ik wel heel erg leuk. Ik weet het net niet. Omdat je ook echt alles erin ziet. Ja. Ik voel me er een klein beetje een rollade in. Maar misschien zit ik me aan te stellen. En misschien als ik hem bruin vind, als ik bruin ben, vind ik hem wel leuk. Dus hier moet ik echt nog even naar kijken. Dan heb ik nog een heel leuk blauw topje met bloemetjes. Dit hele leuke topje met blauwe bloemetjes. Hij heeft dus van die op de bandjes van dat rubber, zodat het niet afzakt. Dus dat is heel erg fijn. Je moet wel even goed kijken wat voor een BH je hieronder doet. Omdat alleen dit aan de voorkant zit. Ik vind hem heel erg leuk. Het is met een soort van witte madeliefjes een beetje. Ik heb deze ook weer in een maatje 36. Dit is het blouseje. Bij het model zag het er echt heel anders uit. Ik kan me gewoon niet voorstellen dat dit te klein is. Maar ja, ik heb er nu geen BH onder. Anders krijg ik hem überhaupt niet eens netjes gestrikt. Maar het is gewoon echt een klein beetje een gek model. Ik kan me gewoon niet voorstellen dat dit de bedoeling is. Want dit zit dan wel weer heel los. Dus nee, dit is het niet voor mij helaas. Dan heb ik nog een wit item.
moet even nadenken wat het is. Was dit een rokje? Oh, ik hoop echt dat ik deze pas. Ik ben zo lastig met rokjes en broekjes. Nee, deze ga ik niet passen, denk ik. Het is echt een mega leuk jurkje met van die... ja, leuke laagjes. En ik heb hem in een maat 36. En soms heb ik echt een 36 nodig bij Naked, maar soms een 38. Misschien omdat hij over mijn heup bevalt, dat het wel meevalt. Hij heeft in ieder geval wel een rits. Maar er zit echt totaal geen stretch in. Dus ik hoop echt dat ik hem ga passen. Oké, dit is het witte rokje. Hij zit eigenlijk net iets te strak, maar het kan ermee door. Ik ben al blij dat ik hem gewoon pas. Hij moet wel echt even gestreken worden, want dit ziet er een beetje gek uit. En sowieso niet met dit topje. Maar ik vind hem wel heel erg leuk. Heel erg leuk voor de vakantie. Dus hier ben ik heel blij mee. Dan had ik nog van mijn vorige Naked Shop, daar had ik ook nog wat spulletjes liggen. Die had ik eigenlijk nog nooit laten zien. En dat is namelijk deze bril. Ik weet niet zo goed wat ik hiervan vind. Ik vind het een beetje gek bij mij staan. Maar ik vind het wel een heel erg leuk model. Dus ik moet nog eventjes kijken wat ik hiermee ga doen. En deze heb ik in het zilver. En ja, ik vind het wel gewoon een mooi model. Maar ik vind het gewoon een beetje gek bij mij staan. Maar misschien ben ik de enige. Dan had ik ook nog dit hele leuke taupe tasje. Welke hoek noemen ze deze kleur? Gewoon beige. En ik had zoiets echt nog niet. Met een heel leuk zilveren ketting. Die je zo om je schouder kan doen. Heel erg leuk. En dit is dan gewoon van dat neppeleer. En dan gaat hij gewoon dicht met een knoopje. Er zit echt best wel veel ruimte in. Omdat je hierboven, eigenlijk net zoals bij die Zadig en Voltaire tas, heb je hierboven ruimte en hieronder ook. Dus dat is wel echt super fijn. Dus dat is deze. En dan had ik ook nog deze hele leuke top. Deze is ook in de maat 36 met van die ballonmouwen. Ook heel erg leuk boven een spijkerbroek. En dan heeft hij dus zulke mouwen. Echt super leuk. Dus ik hoop dat deze past. Misschien is hij een beetje te groot. Nou, ik moet gewoon eventjes kijken. Dus dat is deze hele leuke witte top. Dit is de witte blouse. Ik vind hem echt super leuk. Hij zit ook heel erg lekker. Ik vind die grote mouwen heel erg leuk. Hij moet wel even een soort van een beetje gestreken worden. Want anders ziet het er misschien een klein beetje goedkoop uit. Maar deze zit echt top. Heel erg lekker zit hij ook gewoon. Dan had ik nog een spijkerbroek. Ik weet dus niet zo goed waarom ik deze heb gekozen. Want ik heb het echt niet nodig. Maar dat is deze spijkerbroek meer iets voor in de winter. Omdat het ook een beetje een donkere kleur heeft. Alleen deze zit dus niet goed. Dus ik weet ook niet of ik hier aanbeelden ga laten zien van deze. Die zit dus best wel strak aan de bovenkant. Dus ja, echt. Ik had vorige keer een andere spijkerbroek in deze maat. Was die echt veel en veel te groot. En nu is die weer te klein. Maar misschien als ik na de zomer weer ga sporten dat die wel past. Dus dat is de spijkerbroek. En dan heb ik ook nog een heel leuk paars topje. Die heb ik ook al een keertje aangehad. Maar dat is dit hele leuke topje. Ik vind de kleur echt super mooi. Je moet hem wel echt strijken voordat je hem aandoet. En ik had deze in een maatje 36. Maar als je hem aan hebt is hij wel echt super leuk. Want je doet hem ook zo. Je moet hem een beetje omwikkelen. Dus dat is deze. Oké, ik kan dit blouseje dus niet in mijn eentje aandoen. Omdat hij dus zo hier omheen gestrikt moet worden. En hij moet daardoor het gat 1. Maar ik hoop dat jullie het idee een beetje snappen. Ik heb hem al een keer aangehad. En ik vond hem toen echt super leuk. En ik vind het ook een leuk kleurtje. Dus dat is dit topje. Nou, ik ben heel erg benieuwd wat jullie ervan vinden. En ik zal alles zeker in de beschrijving zetten. Heel erg bedankt voor het kijken. En dan hoop ik jullie snel weer te zien bij een nieuwe video. Doei doei!